Oké, als mijn moeder hierachter komt dat er een vreemde man misschien wel niet meer leeft, hier in mijn kamer is, dan maakt mijn moeder me af. Oké, hij leeft dus nog, maar ik moet hem verstoppen. In de kast. Ik ga hem in de kast doen. In de kast. In de kast. Mijn haar. Oh. In de kast. In de kast, zeg ik. Mijn moeder komt bijna thuis. En mijn moeder mag niet weten dat ik vriendjes over de vloer heb. In de kast. Stoppen heb. Goed zo. Mijn moeder maakt me af. Mijn moeder maakt me af als ze dit weet. Mijn moeder maakt me af. Maar dit is eigenlijk best wel lollig. Als mijn moeder dit eens toch eens wist. Nou, maakt ze me helemaal af.